Hoi, wat fijn dat je weer kijkt. En dan nu niet naar het Toppersjournaal, maar naar een vaccinatiespecial. En ik zit hier helemaal niet alleen, dat heb je misschien al gezien. Maar ik zit hier samen met Benjamin. Hallo. Benjamin is vandaag mijn co-presentator. Gezellig. Benjamin, kun je je even voorstellen? Ik ben Benjamin en ik woon op de Zuurstraat in Baren. En ik werk bij de Primera in Hilversum. Ah, dus daar kunnen we je wel van kennen al. Tuurlijk. Precies. Waarom vond je het nou zo leuk om een keer met me mee te presenteren? Omdat ik altijd naar het Toppersjournaal gekeken heb. Elke week keek ik naar je. Soms twee keer in de week de eerste periode natuurlijk vorig jaar. En ik vond het altijd leuk om je weer op tv te zien. Dus ik dacht, ik doe een keertje mee. Nou precies. En volgens mij ben je daar uitermate geschikt voor, zeker. Benjamin. Dus we gaan er een hele leuke uitzending van maken. Zeker. We hebben van de week weer een persconferentie gehad. En daarin heeft meneer Rutte verteld dat er wat versoepelingen komen. Benjamin, kun jij vertellen wat de versoepelingen zijn? We mogen weer zonder afspraak winkelen. Dus als je een boodschap moet doen, hoef je daarvoor geen afspraak meer te maken. We mogen niet één bezoeker ontvangen, maar twee bezoekers. En wat Rutte ook heeft gezegd, dat we ons wel moeten houden aan de basisregels. Maar daar komen we straks op terug. Zeker. En hoe zat het ook weer met die avondklok? De avondklok wordt afgeschaft. Vanaf woensdag 28 april. Dat houdt in dat je in sommige gevallen niet meer om 10 uur thuis hoeft te zijn. Aha, maar in sommige gevallen moet je wel gewoon om 10 uur thuis zijn. Als je dat hebt afgesproken met je begeleider. Precies, dan moet je gewoon weer om 10 uur binnen zijn. Of misschien al wel iets eerder. Hier. Dat kan natuurlijk. Vandaag gaan we het hebben over het vaccineren. En waarom zit Benjamin hier nou? Omdat ik de eerste was die gevaccineerd is. Bij Sherpa inderdaad, ja. En Benjamin, kun je daar wat over vertellen hoe dat is gegaan? Het is hartstikke goed gegaan. Ik heb geen last van de prik gehad. En ik heb zelfs in de krant gestaan. Aha. Hey, maar Benjamin, moest je eigenlijk lang nadenken over of je nou wel of geen vaccin zou nee. willen? Ik zei gelijk, als we kunnen vaccineren, dan neem ik hem. Aha, en waarom? Omdat je dan weer een stukje van je vrijheid terug hebt. En zo is het natuurlijk, hè? Niet alleen voor jezelf, maar ook om de anderen te beschermen. Precies. En hoe is dat eigenlijk gegaan die dag, die eerste prik? Nou, dat was hartstikke leuk. En er was een journalist bij en een fotograaf. Aha, en wie heeft bij jou de eerste prik gezet? De arts van Sherpa. Ja, dat is Gerjanne geweest. Die tevens lid is van het OMT-team. Kijk, dus we zitten dicht bij het vuur hoor. En je vertelde al, er was ook pers bij aanwezig. Zeker. Hoe is dat dan gegaan? Nou, dat was hartstikke leuk, want ik word daardoor iedereen herkend. Aha. Hé, hey, ik heb je in de krant zien staan en wat een leuke foto. En, dus ja. Ik zit hier eigenlijk een beetje met een BS'er aan tafel. Ja, precies, een bekende Sherpa-man. Ja, precies, zo is het. Nou jongens, als jullie dus Benjamin tegenkomen en je wilt graag een handtekening, nou dan kan dat hoor. Zeker. Hé hey Benjamin, jij bent niet de enige die het leuk vindt om YouTube-filmpjes te maken of naar het Toppersjournaal te kijken. Want Michel de Graaf, een cliënt die woont op de Vlie in Huizen, die vindt dat ook heel erg leuk. En hij werd geprikt vanuit de regio. Dus daar waren de huisartsen verantwoordelijk voor. Maar ook dat hebben we hier gezamenlijk op het Gein gedaan. En hij heeft daar een filmpje van gemaakt. Zullen we daar eens even naar kijken samen? Ja, spannend. Scheveningen, wat ga jij mogen doen, komvallig? Ja, moet een prik halen, hè? Een prik halen. Lekker. Of hier. Goed nieuws, hè? Ja, goed nieuws, ja. Jullie krijgen de eerste injectie vandaag. Ja. Okay. Spannend! Welkom, welkom, welkom iedereen. Doe je met ons mee, we beginnen zometeen. Welkom, welkom, fijn dat jij er bent. Zing gezellig mee als jij er bent. Prikje geven aan Michel tegen het coronavirus. Dat was een leuk filmpje. Na de eerste vaccinatie, kregen sommige cliënten deze duim of deze knuffel. Ja, dat was een beetje om te zeggen hoe goed het was gegaan natuurlijk. Precies, want alle begeleiders waren
top tevreden. En zo is het maar net. Die eerste prik, ja, die werd gezet door een aantal verpleegkundigen ook van Sherpa. Zeker. En we zijn natuurlijk wel heel erg benieuwd hoe zij dat hebben gevonden. Benjamin, zou jij misschien een interview willen doen met een van de verpleegkundigen? Tuurlijk. Ik heb hier nu iemand naast me zitten. Ik ga eens vragen wie dat is. Goeiedag. Hi. Dag Benjamin. Ik ken jou wel, want jij bent een beroemde cliënt van Sherpa. Want ja. Jij bent de eerste die geprikt is, hè? Zeker. Maar mijn naam is Marieke Heutink. Ik werk op het gezondheidscentrum als verpleegkundige bij de huisartsen. Okay. Dus daar kennen sommige mensen mij misschien van en daar ken jij mij misschien ook van. Nee, weet ik niet. Helaas. Dat is beter ook van niet, hè? Dan hoef je niet zo vaak te komen bij de huisartsen. Nee, precies. Maar ik zat inderdaad ook in de werkgroep van de vaccinaties. Samen met 3 collega's hebben we dat helemaal opgezet. Maar eigenlijk hebben we het met z'n allen gedaan. Ja. Dus alle verpleegkundigen en alle artsen van het gezondheidscentrum hebben meegeholpen. Okay. Dus ik ben verpleegkundige. En ik heb jou ook gezien op de eerste dag inderdaad. Ja. Wist je al hoe je moest vaccineren of heb je dat moeten leren? Kijk, op zich het vaccineren, het prikken, dat kon ik al wel. Als verpleegkundige leer je dat, hè, en dat doen we ook regelmatig. Regelmatig dat we mensen een injectie moeten geven. Maar dit vaccin is iets heel bijzonders. Hè? Er is ook heel veel op de televisie over geweest. En ook toch ook wel ingewikkeld hoe het vaccin klaargemaakt moest worden. Dus wij hebben ons allemaal heel goed voorbereid. En dat moet ook, anders mag je niet prikken. Je hebt via internet kun je een soort scholing doen. Dan krijg je allerlei theorie. Dus alle verpleegkundigen op het gezondheidscentrum hebben die scholing gedaan. Hebben die ook afgetoetst, dus zijn daarvoor geslaagd, hebben daar een certificaat van gekregen. Ja. En vervolgens hebben wij geoefend op de locatie, op het gezondheidscentrum, van hoe maak je dan dat vaccin klaar. Want je krijgt van die kleine ampulletjes, daar zit het vaccin in, maar dat is een soort poeder. Ja. Dat moet nog gemaakt worden totdat het klaar is in de spuit. En dat zijn heel veel handelingen die je moet doen. En dat moet je oefenen, want dat moet wel heel secuur en dat moet heel netjes natuurlijk. Ja, dus dat hebben we met elkaar allemaal geoefend. En iedereen die het goed deed, en eigenlijk kon iedereen het wel, maar sommigen zeggen van ik vind dat gewoon leuk om te doen, of ik kan het goed. En anderen zeggen ik ben er niet zo handig in, dus die deden het dan niet. Maar er is een hele groep geweest die kon dat en die hebben dat ook afgetoetst. En die mochten dat vaccin klaar gaan maken, dus de spuiten klaarmaken om te prikken. Zo, spannend. Dus zo werkt het. En ben je zelf ook gevaccineerd? Ja, ik ben ook gevaccineerd, daar ben ik ook heel blij mee. Wij mochten op een gegeven moment, als de vaccins over waren, dus alle cliënten waren al geprikt, konden wij uit wat over was, mochten wij als verpleegkundige, degene die ook prikte, mochten zelf ook geprikt worden. Dat vonden wij heel fijn. Okay. Want wij zijn natuurlijk ook vaak dicht bij alle cliënten. Ja, klopt. Dus dan ben je ook veilig. Dus daar was ik heel blij mee. Op welke locaties hebben jullie allemaal geprikt? Alle mensen van Sherpa zijn geprikt hier op de Spaarne, hè, op het activiteitencentrum. Maar ik heb bijvoorbeeld ook geprikt op de Amerpoort en collega's hebben ook geprikt in de regio. Dus alle buitenlocaties van Sherpa zijn ook allemaal meegenomen. En dat hebben de regioverpleegkundigen samen met de huisartsen gedaan. Die hebben samen met de huisartsen daarin gewerkt. Ja. Dus dat was ook allemaal, dat ging heel goed en dat verliep heel voorspoedig. Nou, dat is mooi. En hoeveel prikken heb je al gezet? Heb je daar een idee van? Nou, ik denk dat we in totaal hier 2000 prikken hebben gezet. Okay. En hoeveel ik er zelf heb gezet? Nou, misschien wel 500. Zo, dat is een hele hoop. Alles bij elkaar. Ja. Ja. Dus ik ben wel geoefend ondertussen. Jazeker. Hoe was het om de eerste keer een coronavaccin, met het coronavaccin te werken? Nou, toen het eerste potje klaargemaakt werd, dat was natuurlijk wel een spannend moment. Toen we echt het vaccin voor het eerst voor ons zagen en het moesten oplossen, want je moet de vloeistof en het potje waar het vaccin in zit moet bij elkaar. Je moet dat voorzichtig zwenken, je moet het klaarmaken, moet je spuitjes optrekken. Dat was heel spannend. Er was één collega die als eerste dat ging doen. Ze zaten natuurlijk met z'n allen wel een beetje van, dit is wel een spannend moment. Ja, dat snap ik. En toen ik. De eerste dus klaar lagen, was het echt wel van, yes, het is gelukt. Ja. Dus dat was wel bijzonder. Maar sowieso is eigenlijk alles heel bijzonder verlopen. Het waren hele mooie dagen. Er lagen lopers uit, hè, voor de cliënten. En er waren ballonnenbogen. Het was gewoon een feestje eigenlijk. Zeker. En voor sommige cliënten was het natuurlijk wel heel spannend. En gelukkig hadden we gewoon ook de tijd. En we hebben gewoon rustig kunnen uitleggen en vertellen. Ja. En eigenlijk, mijn ervaring is ook cliënten die het heel spannend vonden. Dat toen ze eenmaal de prik hadden, dat het eigenlijk heel erg meeviel. Nee, maar dat heb ik zelf ook gehad, hoor, met de eerste vaccinatie. Die vond ik heel spannend. En toen iedereen wel in zat, iedereen was klaar.
En waar was je bang voor? Wat voor je spannend? Nou ja, omdat ik natuurlijk ook in de krant gestaan heb en dat ik werd geïnterviewd. Dus ik, de fotograaf en zo, dat was spannend. Dat was misschien nog spannender dan de prik. Ja. Ja. Want de prik ging eigenlijk ging heel goed. Want dat voel je niet. Ja. Dus ik niet. Ja. Nou, en dat is eigenlijk bij... Ik heb van de cliënten geen rare dingen teruggezien. Ook daarna niet. Niemand had rare klachten. Dus eigenlijk is het voor iedereen heel erg meegevallen. En inderdaad de leuke presentjes die iedereen kreeg. Hè, dat viel zeker, goed. Zeker, dat was leuk. En er was ook nog een prikdiploma, kregen ze ook nog heb ik ook op gehad. Een dag. Dus dat was allemaal, waren leuke verrassingen. En ook wij als personeel die aan het prikken waren, werden we ook verwend. We kregen op een gegeven moment heel leuk kleine muffins van die kleine taartjes. Waar met een soort een spuit zat erin met lekkere vloeistoffen. Dat was dan een soort een aardbeiengelei. Oké, leuk. Dus daar werden wij ook mee verwend. Dus ook voor ons als degene die geprikt werd, was het ook een hele bijzondere tijd. Ja. En vond je dat de cliënten een beetje goed voorbereid waren op de prik? Ja, nee, dat vond ik echt super goed geregeld. En ik merkte ook, en dat is ook wel dankzij de begeleiding, die het allemaal goed voorbereid hebben op de woning, zodat de cliënten wisten wat er ging gebeuren. En de begeleiding was er allemaal bij om te ondersteunen. Dus iedereen werd ook goed opgevangen als het spannend was. En we konden rustig de tijd nemen. Dus daar wil ik ook echt complimenten maken aan alle begeleiders van Sherpa. Nou. Want die hebben het heel goed gedaan. Top! He? Ik heb gehoord dat jullie ook samengewerkt hebben met de Amerpoort. Klopt dat? Dat klopt. Eigenlijk als verpleegkundige of als het gezondheidscentrum werken we zowel voor Amerpoort als voor Sherpa. En ik heb toevallig de prikken gezet op Sherpa, maar ik ben later ook nog op de Amerpoort wezen prikken op de woonwijk daar. Oké. Dus in principe zijn ze allebei de woonwijken zijn gevaccineerd. En ook voor als daarna stel dat er op Sherpa cliënten waren die niet konden of dat ze ziek waren of om wat voor reden dan niet een eerste prik hebben gehad. Ja. En die met de tweede ronde wel meegingen, maar toen eigenlijk pas de eerste kregen, die moesten natuurlijk nog hun tweede prik. Ja. En toen hadden we op de woonwijk Amerpoort hadden we een locatie ingericht en daar kwamen gewoon cliënten van Sherpa kwamen op de woonwijk op Amerpoort voor de vaccinatie. Dus dat spannend. Is gewoon allemaal in samenwerking gegaan. Dat ging heel goed. Nou, top. Prima. Zijn jullie dan nu klaar met vaccineren? Nee, we zijn niet echt klaar. We hebben wel de grootste groep, zeg maar, alle cliënten op de terreinen zijn twee keer gevaccineerd. En ook, er zijn nog steeds cliënten die misschien nog een tweede vaccinatie moeten, omdat ze pas later de eerste hebben gehad. Dus we zullen nog wel blijven vaccineren. En het is ook afhankelijk van wat de overheid beslist. Hè? Als ja. we op een gegeven moment gaan zeggen, we gaan weer jongere mensen ook vaccineren. Want er wonen ook jongeren op het terrein. Dan gaan we gewoon weer verder. Okay. Dus wat nodig is, daar springen wij op in. En daar zijn we ook klaar voor. Dat kan. We weten nu heel goed hoe het moet. Dus dat pakken we zo weer op. Nou, dat is top, hè. Dankjewel voor het interview. Graag gedaan. We hebben net van Michel het eerste vaccinatiefilmpje gezien, maar hij heeft ook van zijn tweede vaccinatiefilmpje gemaakt. Daar gaan we nu naar kijken. Hey joh, je neemt nu maar een shot als je corona niet meer moet vaccineren. Hoi, hoi, jullie zijn compleet? Ja. We zijn compleet, we zijn gezond. Willen jullie een applaus op de rode lopen? Graag. Graag. Oké. Dan kunnen we dat verzorgen. Oh, spannend dat mijn tweede prik. Spannend. Kijk, komen jullie mee? Ik verheug me erop. Dat geluid moet je nog. Ja, we moeten even wachten. We moeten eerst ben je zo verstrest? Alles is echt dik getest. Waarom zou je dit nou skippen? Alleen wappie staan te trippen. Neem een prik, jij en je vrienden. Straks heb je weer wat te vieren. Ja, kijk eens. Mag ik jou wat vragen? Ik ben nu bij een mevrouw. Hoe heet jij? Dat wil ik kijken zo even weten. Ik ben Celine. Hoi. Iedereen binnen Sherpa nu gevaccineerd? Gevaccineerd. Bijna wel. Ja. En nog een paar mensen buiten, die gaan we een ander keertje doen. Hoe heet het vaccinatie? Het vaccin. Het vaccin. Moderne. Deze. Ik ga goed. Ja, dit is een goeie. Ja. Wauw. Wat lukt het? Dat was leuk. Ja,
Wat doet het? Het zorgt dat jouw lichaam antistoffen opbouwt. Een soort legertje ben je aan het opbouwen in je lijf. Waarom is het zo belangrijk? Ja, anders blijven we elkaar maar ziek maken. Want dat is heel besmettelijk. Dan kunnen we straks weer lekker werken. En op reis. Ja, leuk. Dankjewel voor deze interview. En wat doe je aan mensen eigenlijk wat je bij mij gaat doen? Zo? Nou, ik ga deze meneer zijn tweede prik geven. En dan is hij straks ook helemaal beschermd. Dus meneer, in welke spierbal gaan we die zetten? Nu wordt het spannend. Zou deze meneer goed stil kunnen blijven zitten? Nou, lekker zitten. Welke kant? Ja? Nou. Ratata. Kunnen we het goed zien allemaal? 1, 2, hoppakee. Ja? Waar gaat ie? Net in die. Ja. Zit hij zelfs aan te lachen? Auw! Klaar! Hij zit er helemaal in. Het deed het pijn. Nee. Nee. Gelukkig. Nou, lekker dan. Ja, jongens. Jullie hoeven niet bang zijn. Nee. Michel, van harte gefeliciteerd. Je hebt nu eindelijk je tweede prik achter de rug. Yes! Yes! Vind je het leuk om een tweede prikdiploma te krijgen? Ja. Ja? Nou, dan mag jij hier je naam op schrijven. Duikum? Oh ja, ik weet. Nou, we zijn er allemaal stil van. Zeker. Nou, gefeliciteerd Michel. Lekker. En omdat je het nu eindelijk achter de rug hebt, kan ik jou een hele mooie medaille geven met een duim. Het zit erop. Je hebt je tweede prik. Mag ik hem bij je omdoen? Nou, van harte gefeliciteerd. Yay! Straks thuis. Blijf kijken, gaan we nog iets lekkers eten. De prik zit er weer helemaal weer in. En we hebben goed gedaan. Op naar Julio in Heuvel. Zijn bij Kuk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 
ik ook een medaille gehad. Hé, hey, Condieke, je bent weer terug. Ja, ik ben er gewoon weer. En ik kan je vertellen, Benjamin, ook ik heb zo'n prachtige medaille natuurlijk. Nou. Ik doe hem om, hoor. Nou, ik ook. Wat heb je nog meer gekregen na die tweede prik? Een vaccinatiebewijs. Aha. En waar is dat voor? Dat is omdat je aan mensen kan laten zien dat je gevaccineerd bent. Als het goed is, hebben je begeleiders deze vaccinatiekaart. Maak, als je dat kan, een foto van de vaccinatiekaart, zodat je hem altijd bij je hebt. Ah, dat is een goede tip. Gewoon met je telefoon even een fotootje. Ja, even. En dan heb je hem bij je. Wat je ook kunt doen, is naar Mijn RIVM. Daar kun je met je DigiD inloggen. En ook daar is het bewijs dat je bent gevaccineerd. Dat kun je uitprinten. En mocht je bijvoorbeeld naar het buitenland op vakantie gaan deze zomer en je moet kunnen aantonen dat je gevaccineerd bent, dan kun je met zo'n bewijs vanuit het RIVM aantonen dat je daadwerkelijk je prikken hebt gehad. Top! Hey, en Benjamin, natuurlijk binnen Sherpa zijn niet alleen de cliënten gevaccineerd, maar ook de medewerkers hebben een uitnodiging gehad om een vaccin te halen. Maar we zijn eigenlijk wel benieuwd hoe dat dan in zijn werk is gegaan. Ik ook. Nou, daar kan je misschien ook iemand over interviewen, Benjamin. Ik heb hier nu iemand naast me zitten en die ga ik even vragen wie dat is. Hallo. Hey, ik ben Bob. Ik werk op Berkelstraat 49. En ik kom uit Naarden. Helemaal goed. Jij bent gevaccineerd via de GGD, heb ik begrepen. Ja. Was dat nou anders dan dat er een cliënt werd gevaccineerd? Ja, met de cliënt ging het allemaal iets gemoedelijker. Om wat rustiger aan. Ik kreeg een snoepje of een koekje. En bij de GGD ging het allemaal wat sneller. Oké, okay, en heb je last van de prik gehad? Ja, ik ben er ziek van geweest. 2 dagen en een pijnlijke arm. Maar als dat helpt om de corona te bestrijden, heb ik dat er graag voor over. Ja, precies. Hoe ben je bij de GGD terechtgekomen? Ik kreeg een brief van Sherpa kreeg ik binnen. En er stond een telefoonnummer. Die heb ik gebeld. En toen heb ik een afspraak kunnen maken bij de GGD in Huizen. En ik kom vrij snel terecht. En ik krijg 7 mei mijn tweede. Oké, okay, dat is mooi. Ja, zeker. Nou, dankjewel voor het interview. Graag gedaan, jij bedankt. Condieke, we zouden het bijna vergeten, maar mogen we alles?
Nee, dat is ook zo. Als je gevaccineerd bent, dan is het niet zo dat alle regels niet meer gelden. Dus we moeten ons wel aan de basisregels houden. Koen Dikke, wat waren die ook alweer? Kijk, die basisregels. Doen jullie weer mee? 1. Je handen wassen. Extra lang en extra goed. En natuurlijk afstand houden. Wel 1,5 meter. Of meer als je daar behoefte aan hebt. Ja, dat kan ook zomaar zijn, Benjamin. En als je moet hoesten of niezen, dan doe je dat in je elleboog. Heel goed. En natuurlijk moeten we ook nog steeds een mondkapje dragen. Als je bijvoorbeeld bij iemand binnenkomt. Of als je met iemand onderweg bent. Of in de bus. Precies. Of in de winkel. Dus daar moeten we ons nog steeds aan houden. Helaas. Maar misschien dat de komende tijd steeds een beetje soepeler wordt. Als je klachten hebt, moet je je ook als je gevaccineerd bent gewoon laten testen. Ja, dat is heel erg belangrijk. Dus als je ziek voelt, ga naar je begeleider en laat je testen. Heel belangrijk, want het vaccineren zorgt er in ieder geval voor dat je niet meer zomaar in het ziekenhuis komt door corona. Maar het is niet altijd zo dat je helemaal geen corona meer zou kunnen krijgen. Dus mocht je klachten hebben, zoals verkouden worden, keelpijn krijgen of wat koorts of hoofdpijn, dan moet je je laten testen. Benjamin? Dit is alweer het einde van de vaccinatiespecial. Oh. Ah, jammer is dat toch. Hé, maar ik heb superleuk samengewerkt met je. Zeker. En wij zijn alvast klaar voor Koningsdag. Dus ik zou zeggen, wie hem heeft, doe hem om. Want dan ziet het er geweldig uit natuurlijk op Koningsdag. Zeker. Ik hoop je dat ik over een maand of 2 maanden misschien weer een hand kan geven. Ja, maar voor nu is het toppers, doen het samen.